In dit onderwaterweetje duiken we in de grachten van Delft. In de westelijke grachten groeien weinig waterplanten en is het water vaak troebeler. Maar wanneer we meer naar het oosten gaan, wordt het al snel helderder en komen op veel plekken brede stroken met witte waterlelies en gele plomp tegen. Deze drijfbladplanten vormen slechts de top van een oerwoud onder water. Hier groeien dichte bossen van vooral grof hoornblad, maar staan ook fonteinkruiden, waterpest en de onderwaterbladeren van gele plomp. Tussen die planten leven allerlei dieren. Zoals bijvoorbeeld larfjes van dansmug en bloedzuigers, waterslakken, watermeiten en waterpissenbedden. En natuurlijk zitten er ook vissen. Tussen alle planten zwemmen grote scholen met jonge visjes. Het is hier een ware kraamkamer voor deze dieren. Er zijn ook nieuwkomers, zoals Amerikaanse kreefjes. Er zijn hier twee soorten. Deze, de rode, en deze, de gevlekte Amerikaanse rivierkreeft. Een andere vreemdeling is de fiets. Verloren ligt hij op de bodem, terwijl het leven onder water hem langzaam overwoekert.